Geven! Geven! Alumelalei! Alumelalei! Oh, muziek! Kan een beetje houden? Kan nog een beetje houden, nog een beetje houden. Zingen nou. Dit is zo mooi. Voor de havenburen, Munstergeleen, die hangen omhoog. Voor de Auwt Prinsen, die dat allemaal organiseren. Oh, die hangen zo. When you hold to the school, hold your hands. Hold your hands apart. Hold the sheep. And don't be afraid of the dark. Dames en heren, gewoon die hangen omhoog. Allemaal die hangen omhoog. At the end of a storm, is a golden sky. Let op, jong. And a sweet silver sun. Munstergeleen, zie je geloof je? Oh, wat leuk. Wat is Prinsen voor de jeugdprins? Zelfs voor de jeugdprins, die hangen worden gewoon. Walk to the winds. Walk on. So my dreamy eyes and blue. And what about summer? What? With hope in your heart, open it and dit is geleerd door Jonk.